Jelle warmes, ha? Keyboard en ik voor die armes. Hoe kan jullie beef, die dollars zelf fucking jullie koppen. Is die beef, ze stop en ik weet ik is een top, ja. Hoe kan ze wel komen beef, maar die dollars zijn top. Allemaal weet ik is hier, maar ik ga nog niet flop. Alle komen zijn brief en alle rappers zijn mop. Alle weet ik is hier, alle tapers zijn flow. Ik is die don en die plek, ze gaan die stip, ja. Maar goed die fuck, met tribben gaan je frik, ja. Stil gewoon met trek, en dan douw je ga je frik, bra. Hoe kan ze wat top, als je naar je weer flik, ja. Hoe ze wel weer, weer je kus. Alle rippers komen dan buiten van je witte gaan je dus, oh ja. Van je witte gaan je dus, spoed aan die beat, gooi hem neer, rust. Laat ik worden een real, wij zie ik als op je beat gauw. Laat ik worden dalen, maar niet houden in het beest.